Goedemiddag en leuk dat jullie naar deze video komen kijken. Ik ben op stap vandaag en om juist te zeggen, ik ben een wandeltocht aan het doen van Wandelclub Opsinjoorke. Die hebben een wandeltocht bewegwijzerd. Kwestie van ons gezond te houden en ons in beweging te houden, wat dat op zijn eigen een heel goed initiatief is. En die wandeltocht die vertrekt aan de kerk in Battel, dus die gaat tot aan het Zennegat en terug ongeveer 7 kilometer. Maar die pakken ook prachtige natuurdomeinen mee, zoals waar ik nu aan het wandelen ben. De Battelaar, daar gaan ze dus ook door en dat is eigenlijk achter de moeite. Als je dan ziet wat een prachtig weer dat we vandaag hebben, is het helemaal heel aangenaam om te doen. Plus, het is nog gezond dat je beweegt ook. Ik ben al bijna op het einde van de wandeling, maar ik ga jullie toch de beeldjes laten zien wat ik allemaal gemaakt heb. Praktisch het ganse parcours. Maar eerst ga ik mijn wandelbotinnen aandoen.
En hiermee zijn we dan aan het einde gekomen van deze wandeltocht. Wandeltocht van Opsinjoorke Mechelen. Ik hoop dat jullie het een beetje leuk hebben gevonden. En moest dat zo zijn, duimpje omhoog op YouTube is tof. En abonneren op mijn kanaal, want dat vind ik nog veel toffer. In ieder geval bedankt dat je gekeken hebt. Graag tot de volgende. Dag.